Je zo'n zuiver in de war ruitje mooi dat waar van de maan. De zinnen erbij, restig waar en dan voelt het mild aan. En dan heb je het gevoel of, is het mooi niet, maar het is natuurlijk juist een prachtige blauwe lucht, vliegtuigstrepen, alles te zien. En staan gewoon ik eens wat meer hege bewolking, maar er zou meer bewolking op je staan komen. Ja, en dan komt het echte novemberwaarder weer aan. Joen en vannacht. Een meest beroemde loft. Misschien hier en daar nog een opklaringtje. Misschien hier en daar letterlijk eens even wat hielen lichter aan, maar dat staat net volle var. En dan de temperaturen, 3 of 4 graden, op de eiland 5 of 6 graden. En de wind helpt het wel aan. Letter vannacht in het kustenwaardgebied, krachtig, 5 of 6, uit noordelijke richting met eerst. Morgen dag. Een dag met bewolking. Misschien in de maand een beetje rein. Maar dat stelt ik net volle voor. In de midden hier en daar is even een beetje zinnen. En de temperaturen die liggen morgen om bij de 8 of de 9 graden heen. En de wind komt morgen uit noordelijke richting. En die is krachtig, misschien betiden wel hut in het kustenwaardgebied. We kennen er morgen midden wel op uit, maar we kunnen ik wel even niet waaien. En dan terug naar de jontie de nacht naar Manjeta. Waar is even wat lichter rein misschien. En dan op naar het Fruitsjoch. Manje, wat lichter rein. Misschien letterlijk wel eens even wat weer te sneeuw. De temperaturen zijn 6, 7 graden. 7 graden op deze, maar een beetje rein. En waasje, wat meer regenwetter en waasje een hegere temperatuur. 8 of 9 graden. En daarna misschien nog wel milder waar. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.